De muizenplaag is een regelrechte ramp geworden in Friesland, want de hele grond is eigenlijk verziekt. Vandaag is staatssecretaris Sharon Dijksma aanwezig om de schade te constateren en ze vertelt ook hoe ze het gaat oplossen. Ja, ik denk dat de boer zelf heel treurig van is geworden en dat kan ik heel goed begrijpen. Het ziet er natuurlijk heel beschadigd uit. Nou, ik ben toegesproken door boer Schilstra. Ja, hij werd er emotioneel van. Hij zegt van staatssecretaris, help mij, want anders kan ik de overal wel naar de kringloop brengen. Ja, nee, begrijp ik. We hebben een heel goed gesprek ook gehad met de verschillende boeren, met vertegenwoordigers van het waterschap en de provincie. We hebben ook vastgesteld dat het niet zo is dat ik vanuit Den Haag met heel veel geld hier naartoe kan komen. Maar ik kan wel een een en ander doen. En een van de dingen die ik ook heel graag wil doen is zorgen dat er een plan van aanpak komt. Waarbij we bijvoorbeeld een verzekering gaan opzetten waar ik ook aan wil bijdragen, ook financieel. Om in de toekomst, als er schade wordt geleden, dat te kunnen verzekeren. Zodat de boeren niet opnieuw financieel in de problemen komen. En hoe moet het dan met de schade van nu? Een deel van de schade, dat heeft de boer ook uitgelegd, is wat hij verwacht. En dat verwacht hij op het moment dat we niets doen. En niets doen is geen optie. Dus ik ga bijvoorbeeld ook in Brussel vragen of het mogelijk is om grasland ook buiten de seizoenen om te scheuren. We gaan samen met de provincie ook precies kijken naar wat er nog aan mogelijkheden zijn rondom bemesting en het bezaaien. Zodat zeg maar, toch nog een goede opbrengst kan komen. Daar hebben de boeren zelf ook ideeën over. En dat gesprek gaan we nu heel snel voeren, zodat daar in ieder geval duidelijkheid over komt. En die duidelijkheid zou er snel moeten komen? Ja, zeker. Want voor de mensen die het treft is het natuurlijk van belang dat ze ook bijvoorbeeld half februari weten. Hoe moet ik met mijn bemesting omgaan? Wat moet ik nou doen om die schade te bestrijden? En ik heb aangeboden, daar ga ik een handje bij helpen. 10 jaar geleden heeft dit gebied ook zo'n uitbraak gehad. Toen kwam er een uitkering van het faunafonds dat toen nog bij mijn ministerie zat. Zit nu bij de provincie. En dat was onder de voorwaarde dat er een plan kwam. En helaas, zonder schuldigen aan te wijzen, moet je vaststellen dat dat plan er niet is. Dus dat moet er nu echt komen en daar ga ik ook bij helpen. Ja, want we staan nu bij dat land, ziet er niet goed uit. Daar komt nog eens een keer bij dat de melkprijs is ook behoorlijk laag op dit moment. Ja, dat is zo. Maar dat is natuurlijk niet economisch door ons beïnvloedbaar. En de verwachtingen zijn wel dat zeker de Nederlandse melkveehouders ook buiten onze landsgrenzen in andere werelddelen echt een goede boterham kunnen verdienen met de export van hun producten. En op dat moment moeten we natuurlijk ook vaststellen dat op zichzelf voor de melkveehouders er nog wel heel wat te verdienen is. Maar ja, de melkprijs is nu wat lager. Maar mijn verwachting is niet dat dat zo blijft. Maar daar heb ik ook geen invloed op, eerlijk gezegd. Wie moet dat plan van aanpak gaan trekken? Wie wordt er verantwoordelijk voor? Nou, ik heb aangeboden, laten wij nou het initiatief nemen. Maar we doen dat natuurlijk niet alleen. Dus we doen dat samen met de boeren en we doen dat samen met de provincie en we doen dat samen met het waterschap. Omdat zij natuurlijk ook tegen de schade aanlopen die door de muizen wordt aangericht. Ook verstand hebben van zaken. Als je kijkt naar bijvoorbeeld wat doet het grondwater. Als je gaat bemesten, wat voor effect heeft dat dan weer op het milieu. Dus al die kennis die komt nu samen met mijn kennis op het departement aan tafel en dan gaan we samenwerken aan een goed plan. Ja, want een jonge veehouder als deze, ook nog met potentiële opvolgers, die moet wel door kunnen. Zo is dat. Oké, okay. Tieren dank voor dit moment. Alsjeblieft. Een goede reis hebben we om naar Den Haag. Zo is het. Het is te hopen voor al deze boeren in de omgeving dat het dus flink gaat vriezen de komende dagen en de komende weken. Want dan ja, heb je misschien de muizen toch nog een beetje bestreden. Staatssecretaris belooft wel dat er geld komt om de muizen te bestrijden. Dus er is in ieder geval een beetje hoop.